bij hem op de tafels heb ik vragenkaartjes delen. En de bedoeling is dat je hem één voor één zo'n vraag van het stapeltje pakken. En dan die discussie vieren eerst dat ik hem correct verteld hier. Sommige vragen ben je misschien alle keer wel eens. En andere vragen hebben misschien toch echt wel een andere mening. Nou Marije, begint hier al, zeg ik. Max doorde net te vertellen dat hij verrelen wie op Marcel. Begreepst u dat? Waarom wol of niet? Nou ja, ik heb voor het vaak Fries kosten omdat er steeds minder binnen of mensen die Fries schreeuwen kennen. En omdat ik graag zeg maar nieuwe woorden wil leren. Nou, ik vind het leuk leren. De leer zit maar wel wat, maar hij heeft net het idee dat het echt op school zit. Het is ik gewoon heel soort met elkaar praten en net alleen nog de lesstof behandelen. Dus ik zou nou met elkaar discussiëren en dat is ik wel heel leuk om te doen. We hebben het nou heel veel over de vlogs. Ik zou nog wel graag een goed boek hebben. Ik denk dat ik kiezen hoe dit en wat hoor, dat ik dit net per se kon kiezen. Maar Waarom net dan? ja, ik heb er net zo vol mooi, denk ik. En wat bedoel je dan specifiek? Nou, maar al dat was het wijze was en als het homo best, ja of nee. In de eerste vlog hier we toe de deur. En ja, toen ben ik een broer kwijtraken 4 wielen. Sommige banden er heel moeilijk over en dat vind ik dus net leuk. En je koest dat wel bepraten? Ja. En wat betekent dat voor jou? Heel mooi. Ja. En dan wil je alleen nog hier plak van.